Goed is alvast oefenen voor de demonstratie. Er worden met elkaar haast 200.000 bezoekers verwachten op de Iependagen. En daar moet een soort van regelen worden. De cremen, tinten en loodsinstallaties worden opgebouwd. Verder worden de boeren van de omleiding splitst en de parkeerplakken online. Zodat elk hier vreed en sneun van genieten kan. Regelmatig wordt er een beroep op ons gedaan om in het buitenland acties te ontplooien. En ik hoop dat we met deze demonstratie de mensen een klein beetje een beeld hebben kunnen geven van wat wij doen als we worden uitgezonden. En vooral wanneer onze jongens ergens in de problemen komen, hoe we ze eruit halen. Bij de oefening wordt gewerkt door de luchtmacht, de luchtmobiele brigade en het korps mariniers. Om te bot bezuinigen wordt bij Defensie is direct minder geld beschikbaar voor de Iependagen. Als het goed is, verneemt het publiek daar niet van. Wat wij wel hebben gedaan, en natuurlijk doen we dat omdat de bezuinigingen gaande zijn, hebben wij gekeken waar kunnen wij nog slimmer en nog beter met dingen omgaan om te kijken waar we kunnen bezuinigen. Om een paar voorbeelden te geven. We gebruiken nu veel meer vaste infrastructuur dan in het verleden, van onszelf. Als we kijken naar de voertuigen die we hebben we bijna alles van Defensie binnengehaald. Om te laatste weekend een soort ruimte had, is het terrein van de vleerbasis sompig. De organisatie adviseert dan ook om goede squannen aan te doen en de waarversissings in de gaten te houden.